De plaquette met het nationaal gedicht Wang Bong van Welen Robin Ravales, meer bekend als Dobroe, is permanent geplaatst op het pleintje aan de Saramakkastraat. Zo meldt de afdeling Public Relations van de NVIBS in een persbericht. Het plein is vernoemd naar Louis Doedel, een vakbondsleider uit de jaren 30, en is heropend door president Desi Bouterse op 15 augustus 2014 bij de ingebruikname van de nieuwe energiecentrale aan de Saramakkastraat. Tijdens de ceremonie is de plaquette wel onthuld door de weduwe van Dobroe, Yvonne Ravales, maar kort daarna weer verwijderd omdat het Doedelplein nog niet helemaal was ingericht. De EBS-directie heeft vanaf de vorige maand besloten de plaquette met daarop het beroemde gedicht van Dobroe permanent te plaatsen. De EBS schenkt dit aandenken aan de Surinaamse gemeenschap en geeft daarmee blijk van waardering aan de helden uit het verleden met actuele boodschappen.